verdriet, angst en honger. Maar uiteindelijk ook opluchting en blijdschap. Ieder jaar wordt in het eerste weekend van november in West-Zeeuws-Vlaanderen de bevrijding herdacht. En die emoties, die waren nog steeds een beetje te voelen. Vandaag staan we hier samen bij de opening van de 51ste editie van de Canadese bevrijdingsmars. Op deze plek in een streek die 81 jaar geleden haar vrijheid herwon. We herdenken het einde van een oorlog die onvoorstelbaar veel leed bracht. Ieder jaar, al 51 jaar lang, staat het eerste weekend van november in het teken van de bevrijding. Klokken worden geluid, er wordt een minuut stilte gehouden, maar er wordt ook gewandeld. Na de herdenking aan het Spuikom in Hoofdplaat ging de Canadese bevrijdingsmars van start. Een tocht van meer dan 30 kilometer door de Zeeuws-Vlaamse polders naar Knokke. De route die de Canadezen aflegden om ons te bevrijden. Zo'n 1500 wandelaars, clubs en militairen begonnen aan de tocht vanuit Hoofdplaat. Een Canadees peloton uit het Limburgse Brunsum liep mee. Wandelen om te herdenken was de boodschap en om nooit meer te vergeten.